Bruce Springsteen. De man van hits als Born in the USA en The River, van legendarische marathonconcerten, maar ook de denker, de dichter en de dromer. De prediker en de zondaar. En de criticus, ook van zichzelf. The Sound of Springsteen laat je alle kanten van Bruce zien. In verhalen, maar natuurlijk vooral in muziek. Zijn muziek. Een ontdekkingstocht langs de man en zijn oeuvre. Een grote live band, een berg nummers en een handvol verhalen. The Sound of Springsteen. We komen naar theaters door heel Nederland.